Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het samen met Harm van Wijk van beleggen.com hebben over enkele actuele onderwerpen. Het eerste onderwerp waar ik het over wil hebben zijn de importheffingen. Want dat is deze week natuurlijk het meeste in het nieuws. Trump heeft een aantal importheffingen ingevoerd. 25% voor Mexico, 25% voor Canada, 10% voor China. Zou mogelijk 20% worden. Maar ik moet je eerlijk zeggen, ik heb dat nog niet bevestigd gezien worden. Maar er zouden ook importheffingen komen op auto's. En juist dat was een heel precair verhaal, want dat zou de Amerikaanse auto-industrie echt gigantisch in de problemen brengen. Want die auto's in Amerika die worden gemaakt met onderdelen uit Mexico en Canada. En juist bij Canada, bij Detroit, waar ik zelf erg actief ben, aan de andere kant van de rivier ligt de rest van de fabriek. En die spullen die gaan heen en weer. En als je 25% importheffing daarop heft, dan gaan auto's gewoon heel veel duurder worden. Dan praat je echt over duizenden euro, dollars in dit geval, per auto. Dus ja, die zou die ook maar even invoeren. Binnen een dag heeft Trump dat alweer teruggedraaid. En ja, hoe komt dat dan? Nou, ik denk dat de automobielfabrikanten erg veel druk hebben gezet. Maar ook Canada heeft gewoon gezegd van, oké, kom maar. En wij doen er wel wat bovenop. En ja, ik moet zeggen, de Canadese reactie, die is misschien wel de mooiste van allemaal. Want die hebben echt gezegd van, we willen dit gevecht niet. Maar we gaan het wel winnen. En ja, ik vind dat prachtig, Harm. Ja, kijk, het is nog een beetje waar we de vorige keer al over gehad hebben. Je krijgt dan een soort van catfight, hè, van de ene slaat, de ander slaat terug. En voor je het weet lig je met z'n allen gewoon rollenbond over straat. Heb je alleen maar verliezers. Uiteindelijk is de consument natuurlijk de grootste verliezer. En natuurlijk gewoon de mensen die werken. Want als alles gewoon veel duurder wordt, ben je als consument duurder uit. Als werknemer, de winsten gaan naar beneden van de bedrijven, waardoor je salarissen in ieder geval niet omhoog gaan. Kortom, ja, het is natuurlijk gewoon een dom spel wat ze spelen. Dat hebben we al een paar keer gezegd. Dus ja, ik hoop dat er binnenkort in ieder geval wat verstand in die politici gaat komen. Maar ja, als ik naar de historie kijk, en dat zou dan een garantie bieden voor de toekomst, dan heb ik er weinig fiducie in. Ik ook niet. Het kost de Amerikanen, hebben ze berekend, zo'n $1800 per jaar per Amerikaan. Nou, per gezin betekent dat nogal wat. Dus ja, dan moeten we eventjes maar eens kijken. Voor ons als beleggers zien we nu dus dat we wel enorme koersbewegingen zien op de beurs. Want we zagen de Dow Jones met 1300 punten in 2 dagen dalen. Toen kwam gisteren eigenlijk het verhaal van, oh, die auto-importheffing die gaat niet door. En de Dow Jones knalt omhoog. Ja, daar gaat natuurlijk nergens over. Hè? Maar wat ik dan wel denk, dat is dat de beurs nog steeds te optimistisch is. Want dit gaat gewoon mis. Trump is niet iemand die zal zeggen, oh ja, ik heb het mis. Ik ben als een dom konijn bezig, ik moet me veranderen. Dat doet hij dus niet. Hij blijft gewoon als een dom konijn bezig. En dat betekent dus dat de beurs daar klappen gaat krijgen. Want die economie van Amerika, die gaat gewoon enorme dreunen krijgen. En dan kan hij wel zeggen, ja, maar het gaat hartstikke mooi worden. Nou, zelfs al zou dat waar zijn, dan moeten ze nog wel door een paar jaar ellende. En die paar jaar ellende, dat kan wel eens keihard gaan aankomen. En ja, wij als beleggers op de beurs zullen dus rekening moeten houden met enorme bewegingen. En ik vrees dat we ook een enorme beweging omlaag gaan krijgen zodra beleggers ineens hebben van ja, maar dit gaat gewoon niet goed komen. Dus ik denk dat we als beleggers toch wel wat zekerheden in moeten gaan bouwen. Ja, nou ja, ik zie overigens nog wel steeds bij de Dow Jones Index, het begint linksonder, het eindigt rechtsboven. Ik zie dus een patroon van hogere toppen, wel ook of zo hogere bodems. Ik zie wel ook een lagere top. En dat zou er inderdaad op kunnen duiden dat beleggers op een eerder moment hun winst nemen. En dat er misschien wel een draai aan zit te komen. Maar goed, niemand heeft een glazen bol. Eh, ja, niemand weet natuurlijk uiteindelijk hoe dit gevecht af gaat lopen. Maar ja, dat het in ieder geval niet positief is voor de economie, dat is in ieder geval wel zeker. En als belegger zijnde zie je langzaam maar zeker ook wel wat fondsen al draaien. Dus ja, het zou best kunnen dat er in ieder geval wat zware weeropkomst is. Ja, misschien wel aardig om even te vermelden. Hoe kan je je dan beschermen tegen die beweging? Dat is misschien ook wel aardig om dat te vertellen. Ik zeg zelf altijd dat je je beleggingen in 4 pijlers moet hebben.
cash, dat is met name goud en zilver. Dat zijn aandelen, dat kan ook zijn crypto en optiebeleggingen. Het is vastgoed en het is leningen. Nou, als je die vier pijlers hebt, dan kan je daartussen schuiven. En ik denk dat die aandelenpijler nu wat gevaarlijker gaat worden. Dus dat je daar je winsten wat zou kunnen nemen. Ik zeg niet alles verkopen, maar daar zou je je winsten wat kunnen nemen. En dan zou je ze in de andere pijlers kunnen zetten. En dan met name goud en zilver zie ik nu veel in. Daar gaat bij mij nu veel geld in. Daarnaast is het zo dat wat er dan nog in je aandelenportefeuille blijft, dat zou je deels kunnen afdekken met opties. Je kan natuurlijk put-opties kopen, dat is een dure verzekering, maar je kan dat ook financieren met geschreven opties. Als je aandelen hebt, schrijf dan daarboven call-opties en met dat geld koop dan put-opties. En op die manier kan je jezelf in ieder geval beschermen. Zou die beurs echt omlaag knallen, ja, dan heb je daarmee in ieder geval ook iets. Dus het zijn eigenlijk twee manieren om je te beschermen. Maar weet, als de beurs crasht, als de economie crasht, dan gaat alles in eerste instantie omlaag. Put-opties kunnen je dan redden, want je hebt daar rechten op. Hè? Dus je hebt dan een stukje verzekering. Maar in de crash gaat alles omlaag. Daarna gaan een aantal zaken als eerste weer omhoog. En dat zijn met name winstgevende aandelen, bedrijven, winstgevende bedrijven, structureel winstgevend. Die gaan als eerste weer omhoog. En ja, dat zijn dan wel de aandelen waar jij met name met je Trading Navigator in zet, denk ik. Ja, klopt. Nou ja, ik ben zelf wel altijd een groot fan van dividendaandelen. En een dividendaandeel is over het algemeen van een bedrijf wat misschien wat saaier is. Maar ja, saai is het nieuwe sexy. Het zijn over het algemeen bedrijven die weten gewoon dat ze elk jaar, elk half jaar een dividenduitkering moeten doen. Betekent ook dat ze gewoon wat minder gokken met hun geld. Kijk bijvoorbeeld naar een Coca-Cola. Die betaalt jaar in jaar uit gewoon een heel stabiel rendement. Een dividendrendement uit. Wat je ook zag overigens tijdens alle crisissen, dat soort dividendaandelen over het algemeen redelijk goed blijven liggen. Als je het vergelijkt met een S&P 500, dan zie je dat soort dividendaristocraten een redelijk stabiele factor zijn. Plus, het genereert een inkomen. En dat is natuurlijk zeker voor mensen die wat meer rust in de portefeuille hebben, die focussen op inkomen, is dat natuurlijk gewoon een hele interessante categorie aandelen om naar te kijken. Helemaal mee eens. Ja, dat inkomen in een crisis is zo belangrijk. Hè? Daarom is vastgoed ook zo'n interessant verhaal, als je dat verhuurt althans. Want ja, je wil in die crisis ook een inkomen hebben. En je wil dan ook uiteindelijk, als we door die crisis heen gaan, wil je natuurlijk wel cash hebben. En dat is de goud- en zilverpoot. En dat maakt het zo interessant om dus meerdere poten te hebben. Eén ding wat we nu ook zien, dat is nu dat de dollar eigenlijk al flink aan het dalen is. De laatste dagen gingen van 1,04 gingen we nu naar 1,08. En dat heeft toch, het lijkt maar 4 cent, dat is het ook maar 4 cent, maar dat heeft toch wel behoorlijke consequenties. Het betekent dat Amerikaanse goederen in het buitenland goedkoper worden. En juist zie je nu overal dat Amerikaanse goederen geboycott worden. Maar als die Amerikaanse goederen goedkoper worden, dan wordt die boycott wel moeilijk. Hè? Dat is dan toch wel zoiets van, ja, koop je nou groenten uit bijvoorbeeld Marokko of koop je ze uit de Verenigde Staten? Dat is de vraag die in Canada nu geldt. En daar hebben ze gekozen, het maakt niet uit dat het duurder is. We kopen ze nu uit Marokko en uit Mexico. Dus dat zijn dan wel punten waar je naar kijkt. Voor de Amerikaanse economie is het interessant dat die dollar daalt. Juist omdat dus inderdaad die spullen goedkoper worden. Maar als niemand die nog koopt, dan wordt het wat anders. Dus ik zie het echt slecht voor met die Amerikaanse economie. Heb jij nog iets om te laten zien, Harm? Ja, ik zal even mijn scherm even delen. En misschien inderdaad goed om even te kijken naar de grafiek van de euro-dollar. En dan zie je eigenlijk dat de dollar in ieder geval, of de euro in ieder geval, veel sterker is geworden. Daar ben ik in ieder geval blij mee. Krijg ik meer dong voor mijn euro. Ik zit nog 2 weken in Vietnam. Dan ga ik weer naar eurogebied in Italië. Maar ik ben wel heel blij in ieder geval dat de euro weer wat aantrekt. Overigens, als je het op de wat lange termijn bekijkt, dan zie je eigenlijk dat die euro toch wel fors aan het dalen is geweest. Hè? Sinds 2008, waar we om 1,60 stonden, zijn we onder de 1 geweest, onder pariteit geweest. We zitten nog steeds in een dalende trend. En de euro, ik ben daar ook geen fan van. Ik ben sowieso geen fan van fiat geld. Daar wordt ongelimiteerd bijgedrukt. Dus ik ben, net als jij, in ieder geval een grote voorstander van, als je vermogen hebt,
stop het op dat moment dan bijvoorbeeld in vastgoed. Ik vind REITs een hele interessante. Sinds 1972 is een 12,6% gemiddeld. Er is geen enkele beleggingscategorie die het beter heeft gedaan. Ja, één uitzondering dan, dat is private equity. Vaak moet je daar meer dan 1 miljoen meenemen. Maar vastgoed is in ieder geval een hele goede. Goud is een hele goede. Wat mij betreft puur inderdaad als cash. Hè. De overheid kan geen goud bijdrukken. In tegenstelling tot euro's en dollars. En aandelen en dan wel heel selectief. Dus wat ik net zei, je zou eens kunnen kijken naar bijvoorbeeld aandelen die een mooi dividend uitkeren. Er zijn een categorie dividendaristocraten in Europa. Overigens zijn ze niet allemaal interessant. Kijk bijvoorbeeld eens naar Bayer. Daar kregen wij een verkoopsignaal. Je kan misschien wel herinneren, de merger from hell werd het ook wel genoemd, hè, met Monsanto. En de koers ging daar dus van de 120 naar nou ja, rond de 20. Dus Bayer, ja, niet echt denk ik op dit moment nog interessant. Dus zorg er wel voor dat je een systeem hebt, een strategie hebt, waarbij je dus objectief koop- en verkoopsignalen krijgt. De daling, recent hier na het verkoopsignaal, ziet hij de rode achtergrondkleur. Staan we toch in ieder geval gewoon weer de helft lager. Dus ja, als de koers halveert, kan die weer 100% stijgen om weer op zijn instapniveau te komen. Maar je moet dus wel zorgen dat je dit soort grote dalingen in ieder geval probeert te negeren. Maar er zijn zeker een aantal aandelen die het gewoon heel erg goed hebben gedaan. En zo kun je een mooi lijstje maken. Er zijn ook aandelen die weinig doen, zoals BIC bijvoorbeeld, hè, bekend van de scheermesjes en de pennen. Maar hier zie je ook weer een stijging van 7% van Bougie na het koopsignaal. Danone, bekend van de toetjes, zit ook al geruime tijd in een stijgende trend. Nou, kijk ook eens bijvoorbeeld naar Eslior. Dan zie je ook een koopsignaal. En we staan daar inmiddels, ondanks de daling, toch zo'n 66% hoger. Dus zelfs met dit soort saaie aandelen kun je een heel mooi rendement behalen. Dat is duidelijk. Nou, ik zal in de beschrijving van de video zal ik de link naar Trading Navigator service zal ik, zetten. Hey Harm, dankjewel maar weer. Over 2 weken in Italië hoor ik van je. Zeer Ja, benieuwd. Waar ga je? Zuid, Noord? ik begin eerst in Napels en dan maken we een rondje door Sicilië, gaan even naar Sardinië en daarna weer terug naar Napels en dan blijven we dan nog eens een 1,5 maand en dan gaan we richting Suriname. Dus we houden in ieder geval het mooie weer in de gaten en op basis van de zon reizen we gewoon lekker de wereld over. Ah, lekker. Ja, ja, Sardinië ben ik nog geweest een paar jaar geleden. Heerlijk. Maar goed, ik ben benieuwd. Hey, volgende week praten we weer bij. Dankjewel voor de video en iedere kijker ook bedankt. Houdoe. Houden!